Mijn vader is 40 jaar geleden met een ijzerwarenwinkel begonnen. Dat werd uitgebreid naar toch een complete bouwmarkt waar hij zijn eerste keukenblokje verkocht. Ja, dat hebben mijn ouders echt jarenlang vol passie gedaan. En op een gegeven moment dan breid je dat uit. En uiteindelijk zijn wij een hele grote keukenshowroom geworden. Wij leveren keukens vanaf starters eigenlijk tot toch de mensen die wat specifiekere eisen hebben. Dus dat we echt handgemaakte keukens maken. Op dit moment zijn we uitgegroeid naar het complete afbouwpakket. Dus alles onder één dak. Keukens, sanitair, wand- en vloerafwerking. Ik ga graag naar de sportschool. Ik vind het leuk om te dansen. En ik hou ook zeker van een paar klappen uitdelen. Zo, ik kan er weer tegenaan. Ik heb samen met mijn collega Ulfert Jan de dagelijkse leiding over Total Home Concept. Daarbij ben ik verantwoordelijk voor de projectafdeling en de showroom. De drijfveer om te refreshen, dat is toch echt dat je zegt je moet met je tijd mee. Ja, je denkt waar moet ik beginnen? Wij begonnen met een naam dat je denkt hey, die dekt niet de lading. Maar ja, als je een nieuwe naam hebt, een nieuw logo, ja, dan moet alles opnieuw. Dus waar ga je beginnen? Ja, dan ga je zoeken en eigenlijk per toeval kwam ik bij Multicopy terecht. En ja, dat ging verrassend snel. Als eerste heb ik hier een voorstel met een blauwe tint. Hier hebben we het ook even uitgewerkt in andere uitingen. Dat is in eerste instantie geen bewuste keuze geweest. Ze deden altijd ons drukwerk. Ik vroeg aan Renate van Multicopy of ze een logo kon ontwerpen. En ja, dat deden ze ook. Wauw. Hier word ik ook helemaal blij van. Ze kwam met een ontzettend verrassend resultaat. En ja, dan breidt het steeds meer uit. Dus dan begint het bij het logo en voordat je het weet, dan is het plaatje compleet. Ik hoop voor Renate. Ik heb vaak wel een gedachte hoe ik het wil hebben, maar er zijn ook zeker punten dat ik denk van oké, ik wil dit, maar je loopt vast. En dat is eigenlijk de perfecte match. Dat als ik iets toestuur, dat Renate wel weet wat ik bedoel. Ik ben ontzettend tevreden met het eindresultaat. Het voelt zeer persoonlijk en het begon bij een logo. Daarna de bestikkering van het pand. Labels, vlaggen, prijskaarten, auto's, spandoeken. Ja, bedenk het maar. Ik kan ook iedereen dit aanraden. Het is boven verwachting. We zijn ook steeds een stapje verder gegaan dan in eerste instantie de bedoeling was. Maar als je nu kijkt in onze showroom, dan maakt alle details het gewoon compleet. Maakt het af. Multicopy, bedankt.